Dan gaan we naar een andere plek in de studio van TV11, naar de zaal toe. En daar zit Ton. Ton, ga je het hebben over de Vastelovend, lijkt me. Ik denk het wel, en er hoort zich niet te schamen. Ik zit gewoon in de zaal van TV11, dus ik heb hier even mee staan. Ad Verschrollen van de Geest van Remuin. En Ellie Rijks, ook van de Geest van Remuin. Nou, er staat weer het nieuws te gebeuren op Vasteloven zaterdag in Remuin. Als ik me wel ben geïnformeerd, wat gaat er dan precies gebeuren? Nou, het is op zaterdagmiddag. Het gaat om 11 uur voor half 2 gebeuren in theaterzaal de Orangerie in zaal de Fête. Het idee is eigenlijk geestig vastelovend theater. Dat hield dus eigenlijk in dat we eigenlijk een beetje afstand hebben genomen van de statie voor statie, omdat er heel veel mensen zich er niet meer zo happy en prettig voelen van onze leeftijd en van Remuin. De geest van ons leeft eigenlijk in ons en dat wil zeggen dat we eigenlijk de nostalgie naar voren willen trekken. Het gewone Remuinse. Waar ze naar binnen komen in een café waar gezongen werd, waar iemand gespeeld op een accordeon of een mondharmonica of met een gitaar of een keyboard of een piano. En waar heel veel mensen blij waren van het zingen van een Remuins of een Limburgs liedje. En dat willen we eigenlijk promoten, dat er ook artiesten van Remuin en van omstreken eigenlijk een podium kregen, een kleinkunstpodium voor Remuin. Ja, één nog aan één, daar gaat het eigenlijk in wezen om. Ja. Klopt wat ze zei, zich met zo'n beetje op die grote pleinen allemaal, dat ze allemaal maar gaat stond te springen en voor de verder is waar zit het. Ja, en dat is wat we dus eigenlijk niet willen. We willen eigenlijk dat de mensen blij waren, maar ook met kunnen zingen. En ja, nostalgie, dat ze eigenlijk broeien van, oh, het leven is nou zo. Ik associeer dat wel een klein beetje andere milieu is in het klassieke. Maar in Remuin hebben we zoveel kleinkunstmensen wat heel leuke dingen brengen. Hoe de mensen allemaal blij waren. Of ze nu jong of oud zijn, of slecht of goed. De mensen kunnen ook blij waren. En dat willen we eigenlijk een beetje meer brengen. Dus ik geef terug in Remuin. Ja, dat is eigenlijk de bedoeling. En, ja, en het is in onze eigen taal, in ons moederstaal, in ons Remuins, in ons Limburgs. En dat zit heel dun bij het gevoel. En dat merkt ze dan. Toen merkt ze als ze dat repertoire zingt, dat de mensen meedoen. Ze verstaan het, ze snappen het. En dat is het leuke voor haar, maar ook voor ons. En nu wil ik er hier komen zaterdag, wat moet ik dan allemaal doen? Niks. Gewoon een goed gevoel metbrengen en om 11 uur voor half 2 komen en gewoon met zingen. We hebben een beukje voor mensen wat de tekst niet helemaal op de kop kennen. We zijn low budget, dus we hebben dus geen heel dure accessoires. We hebben dingen een leuk decor met een hele leuke gezinnen. En ik denk dat de mensen heel blij waren van het podium van ons en onze Remuinse artiesten en ook goed met de Limburg. Dat ze echt een gevoel kregen van wauw, wat fijn dat we weer terug kunnen in een beetje nostalgie, in een gevoel van ons leven. Ik zou eigenlijk willen zeggen tegen de mensen, als ze gaan de vastelovensgeest zoeken, dan moeten ze naar de Orangerie komen. Want toch gaat het op zaterdagmiddag plaatsvinden. Dus je zal zeggen, allemaal op naar de Saltevee van de Orangerie en dan gaan we echt feesten. En weet je wat het leuke is? We dragen eigenlijk de gijzenhoed, maar we hebben één liedje in ons repertoire. En dat is eigenlijk, dat zei het heel. En dat is... hier wil ik zijn, hier wil ik leven, in deze stad, ons Remuin aan de Maas. En dat is eigenlijk wat het om gaat. Om de gijs weer te geven, die ons stad zo eigen was. Kijk, en als het nu zaterdag nog niet naar de Orangerie komt, dan ben je niet van Remuin. Nee, dan ben je ook niet van Remuin. Dat is ook niet van Remuin. En die kregen er spijt van, die wat er niet zijn geweest. Heel zeker te weten. Ik zal zeggen, tot aankomende zaterdag, 14 in ieder geval ook. Dankjewel Ton. We komen dadelijk nog even bij die terug.